Hallo, hier is ons met nog 'n student van Afrikaans in Moskou. Wat is jou naam? Hallo, goedendag. Mijn naam is Margot. Het is een plezier om in zulke video te wees. Margot, vertel 'n bietjie vir ons, wat is vir jou die vreemdste of moeilikste woord in Afrikaans? Ik heb mijn persoonlijke vreemde en moeilijke woord, dat is dichter. Ik weet niet hoe komt, maar de snacks, zoals dichter, dat klinkt zo mooi en vreemd voor mij. Maar om die waarheid te zeggen, ik hou bij van al die woorden wat ge, zoals prachtig, gaan, genoeg, bijzonder genoeg, genoeg. Zo, dat klinkt ongelooflijk, ongelooflijk, ja. Luister, ek kan sien julle is begeesterd vir Afrikaans, maar hoekom het jy hier in die hartjie van Rusland besluit om Afrikaans te studeer? Ik denk dat in mijn leven ik die mensen moet helpen. Dit is gekomen, ik wil in die verschillende organisaties werken, zoals Rode Kruis of UNICEF. En ik denk dat Afrikaans en mijn kennis over Afrika zal mij helpen om daar een plek te krijgen. Ja. Ag, dis fantasties. Baie dankie en sterkte met jou studies. Baie dankie. Afrikaans.com, jou tuiste vir alles oor Afrikaans.